Alright, nobody cream. Ik braai elke dag, de Wiley Record Company voor mijn album wacht. Allemaal zitten wacht, ik is cool met het Lamborghini boom met het. Braai tot zo'n Mr. Ace, ja ik weet ze kennen het, but what you didn't know, I was supposed to release my album Sicker So 17 years ago. Fast forward naar vandaag, kijk vandaag, ik sta voor de braaibak, praat, kak en aan mijn laag. They said it's impossible.